kan eruit komen, zo, dan zul je jezelf scherp. Ja. Nou, en dan kun je dus een verhaaltje vertellen en dat komt er op televisie of op een website en dan kun je jezelf weer omzien. Ja. Dus dat is de bedoeling van die peel. Ja. Dus daardoor ben je ook nog net niet een takkant voor dit ding. Nou, ik had bijvoorbeeld. Oh, je had wel opkrijgen ook de lachen. Ik moest ondertussen het bedrijf ontwijken. Ja, dat wil ik wel hoor. Ja, je moest het ook goed in de gaten houden. Maar ze mijn dochter en een man in Spanje, nou in Portugal. Ja. En had mijn zoon een zo'n apparaat. Ja. En dan meestal smeurt, want ik breng dat voor even de klanten aan het hier. Ja. En dan middags kom ik een jaar over ja, dan hebben we even nooit. Even ontzetten. Ja, dan kan ik gaan zien en zij. Ja, nou ja, dit is wat hetzelfde. En dan kun je jezelf aan stuk weer omzetten. Ja. Ja. Dus je had als eerste hier in Skewiel had je ook nog voor de praatpeel west. Ja, en je had de primeur. En dat ik nog steeds dat loopt doen. Dat werd nog mevrouw. Oh ja. Stiekem. Dus ik maak geen nog een waarheid. Nee, ja. Never be